Voor een soort gasten is het een familietraditie om op camping Skolenborg te komen. Verschillende generaties komen hier te recreëren. Nou, voor u is dit wel heel belangrijk. Mijn man is hier opgegroeid als BN van 8 jaar. Het met zijn ouders in mijn tourcaravans toen leren te surfen en zo. En later leeft hij bij mij ook goed zien komen. Nou hebben we zelf BN en ons eigen plakje. En onze oudste zoon is 8 en die begint nou zelf aardig met surfen. En dat geldt dan net alleen nog voor u. Daar binnen meer gezin werden de huiden vroeger als liedjonkje hier weer en nou de BN. Wij merken op het moment dat wij hier de dijk overkomen en dat wij hier weer over het IJsselmeer kunnen kijken. En dan valt gewoon een soort rust over je heen. Dus het is gewoon fantastisch om hier te zijn. Ja. Het zou heel jammer zijn, ook met name ook voor de sociale contacten. Vrienden die je hier inmiddels hebt opgedaan, dat verloren zou gaan. De eigenaar wil 191 recreatiewenten is op het plak van de staarcaravans. 100 caravan-eigenaars gaan nou met type van de SP bezwier maken in de bestemmingsplanwijziging die het nodig is voor de plan. Maar stadig gewoon liep het een oor in de zaak te worden voor de gasten. De camping wordt alleen nog maar leger. Er komen geen nieuwe mensen meer bij. Er zijn al heel veel mensen die toch uit angst al vertrekken. En ja, dat jou natuurlijk net een leuk beeld hier onderwijs. Misschien schoenen lege plakken en dergelijke. Dat verneem je, die spanning en die angst bij de mensen, dat verneem je. Er wordt een heel soort op praten en ja, dat is gewoon heel naar. We maken ervan wat we kunnen en we blijven gewoon lekker komen zolang het kan. Maar ik moet zeggen, ja, het is wel heel vervelend dat je ook mensen mist, uiteindelijk. Je ziet elkaar toch niet meer. Maar als je naast een mooie strakke recreatiewenning komt, zou je hem die net keerpje willen? Dat is toch meer dan een 30 jaar oude caravan? Dat is wel meer dan een 30 jaar oude caravan, maar ik zin een prijskaartje. En dat is voor de meesten die is dingen net op te brengen. We binnen alle gewone Nederlandse en Duitse mensen en dat is een brug te ver. De eigenaar wie het net bereikbaar voor commentaar.